Het leider zaterdag raar heen in dan wat. Rond 60 kei ontsnapt niet van veehouder Andries Halbersma zijn pleats. We zijn nu in de Kruisweg hier in Den Bosch op een 40-jarige huwelijksfeest. En was de jongen, een oer, kwam er een jong baas bij mij die zei: Andries, maar zoals jij, er zijn hakkelingen in onderwijs in het dorp. Kan die bij die wijk komen? Nou ja, dan zit je net meer in hoofdelijk. Ik zei: ik kan bloed. Nou, en ik wie onderwijs en ik zei: wel, ja, dat ben het mint. En ik kan ook net wel eens lof uitbrengen hoe die mensen die al geholpen hebben, want dat is weer een hele happening. En dat we ook bij deze wel een oproep doen van mensen die het toen beschadigd hadden, die kunnen hem melden bij mij. En als ze de gras wat steken hebben, ik ga hier achterhoes al je sekje spotgroen. Dus als ze willen, dan kunnen ze die ophellen en kunnen ze ophellen en dan kunnen ze de tuin wel wat legaliseren. Maar hoe had vooral je het eigenlijk zwaar kon krijgen om stiekem op stap te gaan? Steeds maar, jong vee en die beginnen wat te googlen en te doen en die had die doorhiepen kregen en dat is eruit broest. En nou, ze gaan op stap best. Ja, toen ben je bestrooien door dan wat, wij zijn al je west. Ja, ze zijn hier de single uit bij de Herenwij opgegaan en toen bij het Sjerkenhoek een prutje bij de ijsbaan had ik en de rest is richting de Kruisweg hier. En vlak voor slachterij de haan op een stukje opgekeerd worden en daar hebben ze steen blijven. En toen bij ze letter hebben ze weer omjagen. Dus we gingen hard onder de rotonde daar. Je doet het niet, doet het met zin. Maar we wel een hele happening. Er zijn meer mensen op de benen als ooit is nacht, dacht ik. Het wie alle je volk. En was al je nog verteld? Ja, we moesten ze tellen, want je begint ze hier alle thuis en toen beginnen er gewoon die zijn er als kinderen dan gewoon bij het winkelcentrum te wijzen. Ik denk het zal dan net zo wijzen, maar toen hebben we ze geteld en toen kwam het alle goed en dus daar ben je meer onderwijs. Maar ja, toen maar, je doet net met zin en het is gebeurd. En wie achteraf hebben het relatie, daar ben je een ongeluk gevallen en het is alle keer heel best succes, heel best beteerd.